Dit is Piet Fleuren. Piet geeft in zijn vrije tijd natuurexcursies, want hij is vrijwilliger bij Stichting Het Limburgs Landschap. Die stichting heeft een groot aantal natuurgebieden in beheer, ook in de gemeente Venlo. Vandaag krijgen we de fotovakschool uit Venlo. Het zijn studenten, tweede en derdejaars mbo-opleiding, die hier de vakopleiding fotografie volgen. En die hebben een excursie gevraagd hier langs de Maascorridor. Ik ben heel benieuwd, want we gaan natuurlijk Galloways tegenkomen, allicht. En ja, daar zijn de mensen nog wat bang van, maar ze willen ook graag plaatjes maken natuurlijk. Dus ik wil wel lachen, denk ik. Ja, loop maar. Loop maar. Dit is geen Galloway hoor. Ja, een jaar of 7 geleden, toen ben ik daarmee begonnen. En ik wandelde altijd graag in de natuur, maar ik wist er niks van. En op een gegeven moment denk ik van, ik ga eens Limburgs Landschap bellen. En of ik daar geen vrijwilliger kon worden. En natuurlijk was het ja. Toen ben ik langzaam begonnen. Deze prachtige vennen die hier ontstaan zijn, die zijn eigenlijk ontstaan, wat ik in het begin al zei, men moest heel veel klei en zand halen uit het gebied om de dijken te versterken. Toen hebben ze deze gaten hier gegraven om klei uit te halen en jullie zien wat het geworden is. Prachtig natuurgebied is het geworden. Lekker. Heerlijk. Want dat vind ik zo leuk dat ik gisteren ook nog hier geweest ben om even voor te lopen, kijken of er leuke dingen zijn. En kijken dit geval hier langs de Maas waar de Galloways stonden. En dan weet ik dat, dan vind ik het leuk om te weten. Dus ga ik de dag ervoor ook al even wat kijken. Zo leuk vind ik het wel. Zwanen en daarachter zit een blauwe reiger. En de rechtse kant. Ja, aan de rechtse kant zit een blauwe reiger. Dat is toch prachtig? Dat is toch geweldig als je de mensen, maar ook voor mezelf, vind ik natuurlijk prachtig. Maar het is natuurlijk heel erg mooi als je groepen mensen meeneemt die dan dingen kunt vertellen over de natuur, die dan helemaal verbaasd zijn over de mooiheid van de natuur. Ik vind het prachtig om mensen dat te laten zien.